In de jaren 80 waren er een soort reunies van veteranen die in de kazematten zitten ha. John Verbeek betocht al dat hij al deze verhalen vastlezen wil in een boek. Zo'n 30 jaar later is het er dan eindelijk. Ik wil eigenlijk toch een inzicht geven in wat de gewone man doet. Dus niet de heldenverhalen met heel veel opsmuk, maar gewoon de man van de straat die hier zat voor zijn vaderland, voor zijn plicht. En dan een soort, een bevlogenheid krijgt om dan stand te houden en dingen te doen. Wat maakte ze mee? Men zit in zijn kazemat en men gaat buurten bij elkaar s'avonds. En dat noemden ze ook zo. Dan gingen ze dus buurten in een andere kazemat in feite naast nieuwtjes uitwisselen. Dat soort dingen natuurlijk werd er getraind, geoefend. Maar je ziet bijvoorbeeld ook foto's van soldaten die een zandbergje maken. En dat geeft dus wel de desolaatheid eigenlijk aan. En dan is er nog dat verhaal over een zeehoen. Gerrit de zeehond zou afgemaakt worden door een visser. En de jongens vonden dat zielig en kochten de zeehond en hebben hem hier een tijdje in een betonnen bak gehad. En daarna zwijgen de bronnen, maar ik denk dat hij overleden is of ontsnapt. In het boek werd ik wijdwijdig stilstaan bij de gevechten met de Duitsers in de mooie dagen van 1940. Van de Belutser soldaten libbert nog één. En dat is de 94-jarige Roelof Korporaal uit Kolm. We zijn met 12 man in de kazematten. We zijn in kazemat 12. Met die bom vallen weer, dan ben ik ongeveer 15 meter van hoog. We konden terug de periscoop konden we zien als die Duitsers eraan komen. Dus de hele wij komen op de dik, want toen weer de Asseldik nog uit 2 baans. En dan was er een hele wij omgekomen en dan kun je de mitrailleur erop. Dan weer de zoveel bloedleider op de wei, dan hadden ze de Amerswetter uit de IJsselmeer had je en mijn bezem om dat zien te maken in de wei.